Het is alweer tijd van puzzelpost nummer 8 en de vraag van deze week is: heeft ik een partypapper in die vriendengroep? Tag die dan onder deze video. De puzzelpost van vorige week had Jitse won en ik ben toen met Jitse te visken west. Het wordt heel daar net bieten, maar jongens is Jitse zelf nog te visken west en toen vond hij deze visk. Er wordt steeds meer gereageerd op de puzzelpost en daar doen we het natuurlijk voor. Maar ik denk nog net altijd goede antwoord als shit dat 10 antwoord niet meer wurdig is, want dat is net zo. Want uit alle goede antwoorden kiezen we één winnaar uit en dat kan maar zo wezen, dat staat het best. Het goede antwoord van de puzzelpost van deze week dat weer vanzelfs Gio en de persoon die de puzzelpost van deze week gewonnen had, is Famke. Famke, du hast dit boek gewonnen en ik kom nu naar die tafel. Nou, ik heb het boek bij me. Daar gaan we. Ik ren er nu naar tafel. Hallo? Hallo? Hey, Famke. Hoe is het? Ja, goed. Wat leuk dat je die zocht. Ja. Hey, waar wenst nou dan? Ja, ik ben hier in wat in de unit. Hey, waar wenst in een unit? Ja, we zijn hier in Bjorkerij. Ja? Alleen nog de voorkant, het huisje, Ja? die is een beetje oud. Ja? Dus er moet nog geen verbouwd worden. Oké. Dus nu is het weer voor tijdelijk in unit. Oh, oké. Hey, jij er nog in? Ja. Waar is hier nog meer dan? Hoi. Hallo. En waar ben je dan? Ik ben Femke. Femke. Dus we hebben dus Femke en Famke. Ja. Zit hij met bij ook op squallen? Ja. En waar zit hij op squallen? Pieter is in Kolm. Pieter Jels in Kolm. Havo. En gaat goed? Een beetje. Want wat haal je in de coronatijd in de coronatijd? Ja, heel veel online scholen. Alleen de lessen binnen net zo. Want je zit natuurlijk het luisteren gewoon bij elkaar op squallen. Ja. Wat hebben we nog meer in de coronatijd? Ja, vooral, we hebben meer tijd nodig tijdens corona, dus ik ben vooral heel veel bezig met de hinders. Ja, precies. Hey, en wat zou nou het allerliefste worden willen? Hé jong, maar met die partypappen. Je die niks aan? Ik wil het weten. Waar is die vriendin vandaag? Geet die niks aan. Oh, pakkee. Nou, cool. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, misschien kun je meer weer een roelie in ja. Ja, is goed. Hier hebben we de stal voor mijn ponies. Hier hebben we alle boxen. Hier is onze spoelplaat. Spoelplaats. Ja, daar maak ik ze skin en Oké. dan zadel ik ze op. Dit is dus een soort van douche voor de hinders? Ja, eigenlijk wel. Oké. Ik maak er net een ding om hier te douchen. Nou, hier is hier. Daar hebben we de trailer. Dan hebben we hier de bak. Ja? En daar zit nou de hinders in. Dat is het hinder voor mijn heid. En dat is nog een jonkie. En dat wordt letter mijn hinder. Welke? Die bonte. De bonte. Ja. Hoe heet de bonte? Nirvana. Hé, wat gaan we nou doen? Wie haal je spikkel op? Ja? En dan Spikkel? kijk ik wat vrijheidsdressuur doen. Wat is het dan? Vrijheidsdressuur. Vrijheidsdressuur, wat is dat? Alle kunstjes die die pony al eerst. Zo stijgerje of voetje geven of kusje. Echt weer? Ja. Ken je dat? Ja. Meer is net. En Femke, wat voor hinder heeft jou dan? Arabier keer Wels. Arabier keer Wels. Ja. En wat houdt dat in? Nou ja, dan dat is een kruising tussen twee ponies. Ja. En daar is mijn pony uitgekomen. Oké. Maar een Arabier, dat klinkt wel als een heel fel hinder. Ja, valt wel mee. Die van mij is heel lief. En wat best nou aan het doen dan? Ja, ik ga nu ben ik gewoon in ontstappen. Het ligt het wel logeren. Oh, hier begint al.
Oké. En daarna ga ik wat trucjes doen. Jeetje. Zo. Maar hier kan ik wezen. Wie is dat? Down, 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 down. Yo. Oh, echt hè? Dit is toch wat of niet? Nou jongen, dat is wel clear. Kom. Yo. En nou zit hij. Ja. Jouw reactie onder de video en laat even weten wat Jim ervan vindt, want dit is toch wel heel bijzonder. Toch? Is er al een pony best om mij bezig bent die ik zoek iets kennen als Pikkel? Nou, ik ben bezig met Livaldo, dat is die Albino? jachtpony, Ja? om ik een beetje dit te proberen. En op zich die is wel heel slim, maar ze wil een beetje slim pony om dit te kunnen doen. Dus die had er op zich wel potentie voor. Hoe lang wordt het dan voordat een pony dit kent? Nou, dat hing het echt van de pony af. Pikkel die leert best wel snel. Maar van alles wat er nou kent, ben ik wel 3 of 4 jaar bezig geweest. Dan maak ik vlogs van Penny. Ja. Wat is dat precies? Nou, dan maak ik video's, die gaan alle keer hoe hinders. Met alle keer verschillende onderwerpen. En ja, dan film ik dat en dan zet ik het op het YouTube kanaal. Wat leuk. Goed zo! Ken die mij natuurlijk ja. Ja, maar hier houdt wel echt heel lief te zien, ja? Oh, vind ik niks. Het is de eerste dag van de zomervakantie, maar in de winkel is het drukker dan ooit. Normaal is de zomer een moeilijke tijd. Het is warm en bloemen blijven niet zo lang staan, maar daar merkt mama weinig van. Mensen zeggen dat de sfeer prettiger vinden sinds Hein weg is en mama koopt een betere kwaliteit bloemen in. Niet erg om op korte termijn minder winst te maken. Het gaat om de lange termijn, zegt Johan. Hey Reinoud, wie is haast dat ik maar de kerstmaaiers keer maken, dus maak het direct maar even. Ja, wat was? Ja, wat gebeurt dat, meidie? Tot kwaliteit. En reageer al op de volgende puzzelpost. En waar weet je, dan bij jij verder door met mijn boek. Tot dan hè. Hey, later.